Ik vond het jood nog wel een aardige dag. Hier en daar is een beetje ruim, maar er waren flinke droege perioden. En de zinnen weer er soms nog wat vaag bij. Koud weer het net en de komende dagen klinkende kleerjest. Maar morgen zeggen we de zinnen nog wel. De verwachting. Joen en vannacht. Wel, we hebben het over betiden Rijn. En het ruint soms even stevig. En letter wat meer een buiig waartype. En dan komen de droege perioden. Temperaturen 13 of 14 graden. En de wind uit het zuiden waait matig en vrij krachtig. Zeggen we de morgen, dan hebben we morgen een waartype mooi. Ja, de zinnen, maar ik een aantal pittige buien. Misschien wel mooi tonger. Temperatuur nog altijd aardig voor de tijd van het hier. Koud is het net, 19 of 20 graden. Maar wel een matig en krachtige wind uit het zuidwesten waait. En die ken ik dan wel eens hutwerk, heeft Zuid ons zoon voor het kustgebied. Dus een waarschuwing voor de wettersport. Op maandag, op dinsdag, op woensdag betiden Rijn. Ik wil droege perioden en de temperaturen deze dagen zouden bij de 18 of de 19 graden heen. En vooral ik maandag staat er weer een stevige wind, hut en misschien wel stormig. En de andere dagen bekomt het al hier wat. En wanneer de echte simmen overom komt, we moeten maandag maar weer even in het waarsje.